zien we als een eigenwijs mannetje die over de stad uitkijkt. En die eigen wijsheid die moet je proberen op te pakken in je ontwikkeling. Nou, we zijn hier bij de look-out van de Ademtoren. Lingotto heeft dit voormalige Shell-kantoor herontwikkeld tot een verticale stad. We hebben hier onderaan hebben we een hotel, dan hebben we een aantal lage kantoren. Dan gaat het langzaam over naar een club, restaurant en de look-out. Het oude gebouw hebben jullie helemaal aangepast. Wat hebben jullie precies gedaan? Het is een gebouw met heel veel karakter. Dat had je terug kunnen bouwen. Maar wij geloven heel erg dat er een bepaald DNA in een gebouw zit. En het gaat erom als herontwikkelaar dat je dat DNA te pakken krijgt. En wij vonden dat in een gebouw de potentie zat om een heel extrovert, publieksgericht gebouw te maken. Is het nou ook duurzamer om zo'n gebouw opnieuw te gebruiken? Jazeker. Het feit dat we al ontzettend veel van het materiaal gewoon handhaven, dat is al hartstikke duurzaam. En daarnaast vinden we dat gebouwen die heel flexibel zijn, ook heel duurzaam zijn. Dus je hoeft niet heel veel aan te passen om naar andere functies te gaan. Hoe zijn jullie als Lingotto hier nou bij betrokken geraakt? De gemeente heeft een selectie gehouden en wij hebben ingezonden met een concept 24 Amsterdam. Wij wilden op deze plek een gebouw maken als symbool voor de muziekindustrie. Het bestaansrecht van een ontwikkelaar om vanuit complexe vraagstukken nieuwe concepten te verzinnen. Daar lig je dan weer een keer van wakker, omdat je niet kan wachten om die oplossing weer te verzinnen. Nou, we begonnen in een hele moeilijke tijd, in 2012. De banken stonden zeker niet te springen en zeker niet met zo'n multifunctioneel gebouw als Ademtoren. Dus de grootste uitdaging was wel de financiering van dit gebouw. De Rabobank die heeft het gebouw gefinancierd. Nu is het gebouw klaar en nu zijn ze brandpartner geworden om dichter bij de creatieve industrie te zitten. Maar wat echt bijzonder is, is dat we het gedaan hebben met een aantal Amsterdamse ondernemers uit de muziekindustrie. Sander Groet, Duncan Sutterheim en Hans Brouwer. Doordat de investeerders ook de huurders waren, was het gevolg dat er niet snel bezuinigd werd op kwaliteit. Dus het resultaat is een kwalitatief beter gebouw. Dat herontwikkelen van gebouwen, dat is nu wel echt een trend, hè? Het was het zeker. Er stonden ontzettend veel gebouwen leeg in Amsterdam. We zien dat die nu ontzettend snel gevuld zijn. Heel veel partijen zijn erop ingedoken. De mooie gebouwen zijn herontwikkeld. En buiten de stad is er nog heel veel te doen. Wat neem je nou mee uit dit project? Van dit project hebben wij het meest geleerd van onze partners. Sander, Hans en Duncan komen uit een wereld waar branding heel belangrijk is. En die hebben ons geleerd hoe je een gebouw brandt. En dat zullen we zeker meenemen in nieuwe projecten van Lingotto. En als je nou kijkt, zo helemaal naar boven, hoe voel je je dan? Voel ik me apetrots.